Het vertrekpunt van dit wit in wit is de Goldberg-variaties van Bach, die, zoals de naam zegt, het aria heeft geschreven en dan 30 variaties heeft gemaakt. Mijn verhaal is dat ik Bach gebruikte, of de werk van Bach, Goldberg-variaties, gebruikte als leidraad voor mijn variaties. Dus elke variatie die ik geschreven heb, is gebaseerd op een variatie van Bach. Het is niet zomaar een herwerking van zomaar melodisch, harmonische en dan opnieuw gaan 30 variaties schrijven zoals dat Bach Reinvented zou doen vandaag. Nee, het gaat veel verder dan dat. Ik heb geprobeerd om vrij snel een werkwijze te vinden voor alle variaties, omdat het een eenheid moet zijn. Dus ik heb daar ook als in één geut aan gecomponeerd. En elke keer is inleven in een nieuwe variatie. Dat wil zeggen, ik ga eerst verschillende pianoversies beluisteren. Tientallen verschillende pianisten, die variatie. Klaverzimbel, ook met blokfluitenensemble gevonden. Ik heb zelfs zangers gevonden die het zingen. Ik heb met een kamerensemble, met een strijkerstrio. Ik beluister ze allemaal. Ik bekijk uiteraard ook het partituur. Dus al die gegevens sla je op om uiteindelijk iets anders te maken. Maar wel gebaseerd het skelet eigenlijk van de variatie. Wat is belangrijk aan die variatie? Hoe zit die kanon in elkaar? Hoe zit die meerstemmigheid in elkaar? Hoe zit die handenkruis? Want ook dat is belangrijk bij bepaalde stukken. Van links moet naar daar, rechts moet naar daar. Dus ook daar probeer ik allemaal in te volgen. Dus iemand die de Goldberg-variaties kent of voldoende kent, gaat zijn weg ook vinden in de wit-in-wit-variaties. De keuze om deze piano van Chris Marlow te gebruiken, die rechtsnarige, die pas af is, want eigenlijk denk dat wij een van de eerste mensen zijn die er mogen opspelen, is een fantastische goede keuze geweest. Want elke klank die je speelt, elke noot die je indrukt, klinkt fantastisch mooi. Wat voor mij het instrument enorm uniek maakt, is de ontzettende klankrijkdom, die transparantie van elk akkoord. Ik kan zeggen, voor zijn project, wat hedendaagse muziek is, is dit instrument een onwaarschijnlijke, van onschatbare waarde geweest. En wat mij enorm, enorm boeit, is dat de klankbalansen die je kan maken op dit instrument, creëert nieuwe dimensies. En dat is voor mij, om niet te noemen, als we zeggen dat kunstmuziek gedefinieerd wordt door de zoektocht naar de klankkwaliteit, dan is dit instrument daar een absoluut voorbeeld van een heel geslaagde verwezenlijking in de pianobouw van de laatste 100 jaar. Ik ben er zeker van dat dit instrument zeker zijn prijzen zal verdienen. En dat is heel terecht.
De kleuren in de muziek zitten enerzijds de piano en anderzijds heeft elke variatie een klankband. Dus geen ene klankband is dezelfde als de vorige. Mijn klankband is vooral gebaseerd met akoestische instrumenten. Opnames die gemaakt zijn van de laatste 10, 20 jaar. Van viool, cello, contrabassen. Die ik allemaal geknipt en geplakt heb. Want dus geen enkele muzikant heeft gespeeld wat er op de klankband staat. Dus ik ga soms aan de slag met één noot van een cello. Daar maak ik een hele compositie van door die gaan te verhogen, te verlagen, bovenop elkaar te zetten. Dus je gaat een hele wire van instrumenten, klanken, werelden krijgen. En dus elke variatie zal ook een verrassing zijn voor de luisteraar. Wat de bedoeling is dat je niet elke keer alleen maar de piano hoort, maar elke keer is het afwachten. Je kunt het vergelijken met een doos pralines, dat je elke praline heeft een andere smaak. En het is elke keer de verrassing van, oh, dit smaakt zo. En zo gaat ook elke variatie totaal anders worden.